Maandag stond de Peel en Maas derby tussen VV Reuver en SV Panningen op het programma. Je zou het ook een derby des Keizersbaard kunnen noemen, want beide ploegen spelen nergens meer voor op deze laatste speeldag van het seizoen. Panningen werd op 21 mei kampioen van de 4e klasse D en dat werd groot gevierd, onder meer in de binnenstad. Ook sportpark Dijkerhof in Reuver was maandag goed gevuld met fans uit Panningen. Bij het betreden van het veld vormden de spelers van Reuver een erehaag voor de kampioenen. De eerste kans is voor Panningen via deze kopbal die overgaat. Moeilijke kans was het, maar het was er één. Vlak daarna wordt ook Reuver voor het eerst gevaarlijk, maar de bal van dichtbij hoog overgekopt. Slechts spaarzaam creëren beide ploegen kansen. Zomeravondvoetbal is er niets bij. Hier is Panningen dicht bij de openingstreffer, maar opnieuw stond het vizier niet op scherp. Dat blijkt toch wel een probleempje in deze wedstrijd voor de Panningse ploeg. Na ruim een half uur wordt de band dan toch gebroken. Het uitverdedigen gaat hier helemaal mis aan de kant van Reuver en daar weet Jordi Kirkels wel van te profiteren. En zo komt Panningen op een 0-1 voorsprong op bezoek in Reuver. En zo zit de stemming er ook meteen goed in ieder geval bij het groene deel van de toeschouwers. Dan komt er een kanteling in de wedstrijd. Na een opstootje geeft de scheidsrechter een rode kaart aan een speler van Reuver. Ja, daarmee wordt de uitdaging er natuurlijk niet eenvoudiger op. Sterker nog, het wordt een hels karwei. Op slag van rust verdubbelt Panningen de voorsprong. Mooie kopbal, de bal komt terug het veld in en de rebound is dan voor Juri van den Hurk. Hij maakt er 0-2 van en daarmee zit Panningen toch wel op rozen zo vlak voor rust. In de tweede helft belooft het dan niet heel spannend meer te worden, maar dat had wel degelijk gekund. De eerste kans is nog voor Panningen, maar na een klein uur spelen krijgt Reuver een penalty. Een uitgelezen kans om terug te komen in de wedstrijd, zou je zeggen. Maar dat gaat met een pingel als deze niet lukken. Zwak ingeschoten strafschop en dus de kans om terug te komen in de wedstrijd verkeken. En ja, dan zal je het natuurlijk altijd zien. Als je de mogelijkheden zelf niet benut, dan gebeurt het aan de andere kant wel. Via een vlotte aanval over de as van het veld wordt Robin van Os gevonden en met een fraaie actie legt hij de bal in het net. En daarmee is de wedstrijd dan echt beslist voor wie daar nog twijfels over had. Er komt nog één goede kans voor Reuver, maar die komt te laat. Panningen wint ook de laatste wedstrijd van het seizoen en gaat met 60 punten uit 26 wedstrijden de zomerstop in. Dankzij het kampioenschap promoveert Panningen naar de 3e klasse. De festiviteiten daaromheen gaan nog wel even door. Nou, direct na de wedstrijd. Wij verliezen vandaag met 0-3 tegen de uiteindelijke kampioen. Panningen, dik verdiend. Wij hadden vandaag niks in te brengen. Reuver heeft daarentegen een heel goed seizoen gedraaid ten opzichte van de andere jaren. We hebben 13 punten meer dan vorig jaar. We hebben veel minder doelpunten tegen. Dus we kijken uit naar de start van het komend seizoen. Want dan willen we echt naar een linkerrijtje willen we gaan denken. Ja, ik ben net na het gemaakt met een groep. Merci trouwens. Maar ik ben een trotse trainer van Kapel. Vandaag een leuke wedstrijd tegen Reuver. Voor ons heel erg leuk. Want we hebben 3-0 gewonnen. 19 doelpunten tegen, dus dat is prima. Mijn keeper pakt nog een leuke penalty. Maar ik denk wat we presteren in Panningen dat het gewoon echt super vet is. Helaas, vandaag was het niet zo. Vandaag hadden we een totale off-day. Maar vorige week, waar het toen echt om ging, was tegen Halen, andere kampioenskandidaat, die pakken we met 1-2. En dat hebben we fantastisch gedaan. Dus ik wil eigenlijk bij de laatste wedstrijd, die van Spek en Boon eigenlijk gold, die deed er eigenlijk niet meer toe. Ja, dan is het jammer dat het geen echte wedstrijd wordt. Ik had het graag gegund, ook voor het talrijke publiek. Maar het was zeer verdiend voor Panningen 0-3 en we hadden niks in te brengen. Maar daarentegen, Reuver doet volgend jaar mee in de 4e klasse. Hou er rekening mee. Tot ziens. Met eigen jongens, Kapelse jongens, zijn wij terecht kampioen. Dik en dubbel. We hebben heel veel in het fondje in de 3e klasse. We hebben gewoon eerst nog eens Royaal Fiesta op een platte kei door Kapel. En fantastisch wat we op dit moment maken. Dus beste mensen en mijn groep, fantastisch, dank jullie wel. En daar zit mijn hele geweldige groep, daar zitten ze. Hallo, Panningen, even zwaaien!